Mohammed Adjali, heid van Trijben van 2, 6 en 7 hier. Boer in een Liedsdwarp aan de Syrisch-Turkse grens. Hier een goed leven, een mooi huis en werk deed hij en zijn gezin goed van Libje konen. Ont de oorlog. Ze gingen op een vlecht. 12 dagen rennen. From Syria to Turkey, walking. Then from Turkey to Asina is a small boat, small. Then from Greek to Macedonia, Macedonia to Serbia, Serbia to Magyar, then Germany to here. De reis hierheen wie zwier. Yes, they hard because my family with me, 3 children and with my wife. This is hard. Om nou in Haanzoon te komen. De Waddenhal is de eerste dagen zijn huis, maar nog 140 oren. Alles achterlitten, zonder wat in een land dat je eens niet van witte. Mohammed zei het kon net hoors. Because war. Because war. I leaving my home, my work, my job, my living here in my country, but the living in Syria is very hard. Because many people fighting. Hij is blij dat hij nou veilig is, maar de skaatkant is grut. Not good, not good. No. You're not feeling good now. Not good, yes. Sad. Sad, yes, sad. Sad because my home, my car, everything, I living in Syria. Haas, het lietse plakje on zee, daar bin de Syriërs nou. Ik neem Mohammed en een paar orenvlechtelingen mee hoe de Sedik. Wat zou u denken? Wat moeten we u erbij vaststellen? Ze vinden het mooi, zo zeggen ze. It's very nice, very nice, good. Here I see many people is nice. Thank you for everyone when you give me ID. I will give you a chance. I stay here, inshallah. En dan gaan ze weer om, naar haar huis voor de komende dagen, de Waddenhal. Om daarna weer verder te reizigen. Waarheen? Dat is nog een vraag.